Leuk dat jullie allemaal weer kijken naar een nieuwe video. Deze week een iets andere video als normaal. We hadden namelijk heel veel rijbeelden over van de Volvo Aerotest in Griekenland. En ja, ik vond het gewoon leuk om deze beelden ook met jullie te delen. Dus vandaar krijgen jullie nu een point of view video. Voor mij was dit namelijk een unieke ervaring om in Griekenland te rijden. En dit stond al heel lang op mijn verlanglijstje. Dus ja, ik wil jullie deze beelden natuurlijk niet onthouden. Heel veel plezier met deze video. Dus deze rotonde draaien helemaal rond. Die oude Volvo kwam er gelijk achteraan. Zag je dat? Nee. Kijk, die oude Volvo kwam er gelijk achteraan. Dat is voor het beeld leuk. Ja. Want ik hoop. Zo, maat. Ja, dat is echt zo leuk. Ja. Allemaal. Dus deze rechtsaf. Hier rechts toch? Nee, ja, rechtdoor. Oh, nee. Ja. En ik ben hier echt alleen maar voor deze dagen. Dus ja, ik heb één keer de route voor mogen rijden. Maar ik ben ook nog nooit van mijn leven in Griekenland geweest. Dus. Het is maar net allemaal niet. Volgens mij de tweede afstand. Nee, je kunt ook wel hier blijven. Ja, toch? Ja, ik kan gewoon rechts blijven. Oh wel? Ja, ja. Want die eerste afrit die komt daaruit. Eentje die echt eraf gaat, die moet je niet volgen, maar nee, die twee die recht doorgaan, zou ik maar zeggen. Ligt in geval dat kan je aanhouden. Is ook altijd recht van de alleen motor.
Dat is nou, wij zijn permitted, jongens. Niet dat jullie denken van, wat gaan jullie doen? Hier is het tolpoortje aan de linkerkant. En die is niet heel ontwikkeld. Oké. Okay. Zometeen linksaf het gravelpad op, maar het stuift enorm, dus we daar ook gewoon heel rustig aan. Dus hierop, het is ook allemaal, allemaal kuilen en putten en zo. En aan het einde zit er een school met kinderen. Dus rustig aan. Ja, precies. Het stof dat waait daar gigantisch op. Hier links, dat is een schoolbouw met kleine kinderen. Dus daar moet echt de snelheid eruit. Ik weet niet hoeveel, maar vanmiddag is zeker weten wel open. Hij komt nou weer terug. Ja, waarschijnlijk is hij zo ingereden en... Kijk, hij ook. Ja. En nu hebben ze geluk dat er geen auto's geparkeerd staan en dat het gaat. Maar de afgelopen dagen hebben hier wel allemaal auto's gestaan en dan kan je het gewoon niet draaien. Zie je dat hij naar buiten draait? Ja. En dan komt hij weer terug, omdat je hoe kleiner maakt. Dan was de bedoeling dat geloof ik 6 om 6 parkeren. Dus ik weet nog niet waar ze jou willen hebben. Maar zit jouw man maar links neer. Want...
nice parking for the caravans. Yeah. Search now for the infrastructure to load up your truck. Yeah. That's for if later on. Yeah. It's no problem. But yeah, for now. Yeah. For now, it's a problem. Yeah. And that gives the driver stress. Yeah. For the long distance. Yeah. Because you don't know where you have to go, and then you have to. Charge everywhere, and to search a station where you can charge. Yeah. But otherwise, it's. I mean, when you have this charging with you, as we do, then yeah. It's okay. I can park wherever I want in the parking lot, and so I mean, if I take 1.5 hours, then I can drive for another 2.5-3 hours, yeah. And then I can stop again, and I get plenty of energy left, and so on. So it's. It's going to be a longer day when we are doing the transport, but yeah. I mean, it's not a big difference when now, I have it with you. When it's empty, how long has it to charge? It's pretty fast, up to, let's say 1 hour, then you are up to more or less 90%. Okay. And then if you would like to go all the way up to 100, then, yeah. Then we will take an extra half an hour. So 1.5 hours to charge it fully? Yeah, but we never charge it fully. Why not? Because it takes too much time. Yeah, okay, I understand. Yeah. So I from 15 up to 90, I do that in 1 hour. Yeah. Then I can go with that. And then I charge from 15 up to 90 again. So,
instead of just standing there and waiting for 10%. Yeah. It's no use to do that. Kilometers. 20.21.0. Here we are going to Athena or not? You say it's Athena. Yes. Athena? Yep. Athena. Yes, that's correct.
right there. Over the bridge. More or less to the end of the road.